Faide. Meaning Namareva. En dit is Pangtori. Wanneer men kijkt naar de spellingsregels van de Surinaamse taal, is het heel moeilijk om te bepalen wat nu wel en niet kan. En veel van de woorden die we namelijk kennen, zijn ontleend uit andere talen. Voornamelijk het Engels en Nederlands. Dus wanneer je kijkt naar de oorsprong van bepaalde woorden, dan is het heel goed te zien waar woorden van afgeleid zijn. En eigenlijk is het door de jaren heen het zo geweest dat men de woorden heeft aangenomen. Enkele voorbeelden. Ready komt van het Engels woord rood. Akka komt van het Nederlandse woord haak. Lontu komt van het Nederlandse woord rond. Asin komt van het Nederlands woord azijn. Bromki of bromchi komt van het Nederlands woord bloem. Hier is een grappig weetje. Een oudere vorm hiervan is bromiki. Erfu komt van het telwoord 11. Feliciteri, feliciteren. Of wat je nu wat vaker hoort is kroru, krul. Lakboru, raagbol. Mef, muf. Laten we eindigen met een woord waarvan ik zeker weet dat je dat niet zou weten. Yarsing, jaloezie, zonnewering. Wist jij dat? Laat me weten hier in de comments. En misschien heb jij zelf een aantal voorbeelden waarvan jij weet, hé, dat is een Surinaams woord, maar men gebruikt dat niet meer. Ik ben benieuwd. Konshi. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori. En tamboom.